Op deze vierde wedstrijd volgen we een van de buitenlandse teams. De Braziliaanse ploeg. Een groot team dat de Universiteit van Rio de Janeiro verzint wurgt. Team Brazil. Yeah. What are your expectations for the race today? Today will be good. Yesterday we have some problems, but now we fix it. And now you're working hard again. And what's your goal? What's your goal? To reach a nice place like in the top five. We expected to reach top 5 today. How is the boat functioning? Everything's in order. Today will be a good day. Good luck. I hope. Thank you. In Snit stiet Joet een kwarte race op het programma. Alle teams moeten één hutdraver leveren die zo gauw als mogelijk een lietse 100 meter naar de wettertoer sprinten mat. Daar liggen de boten klaar en die mag je pas starten als haar een hutdraver bij de boot is. Verwachting is dat het een spectaculaire start opsmiet. En spektakel, dat wordt het. Het solarteam ROC Friese Poort Snit in de oranje boot giet er als een speer van terug. Wat zit het alle keer dicht op mekaar. En dan gaat het mis. ROC Friese Poort verliest controle en vat vol op de kade in. De Brazilianen worden dan ook nog rekken, maar die kunnen terug. The boat A8 crashed in the wall, and then my right side hit then, and there's a lot of waves, and my boat entered too much water, and to don't spend our energy, I took the water with my hands, and it was that. I think the most spectacular start so far. Yeah. Uiteindelijk eindigt de Braziliaanse ploeg als 10e. ROC Friese Poort had de race net al een matje kennen, maar het team zei dag en nacht terug te werken om morgen weer onder start te verschijnen. Het was dus een spektakel. Sjoch voor alle uitslagen op internet.